Ja, precies. Lisa, Ja. ging niet op de staat. Is er een boel op? Ja, maar ze drukken direct die tijd in. Ja, het bel en dan wordt de klok in druk. Anouk Vossen, tip-top, foutloos binnen de tijd in deze eerste mas. En daarmee zien we ook deze combinatie terug in de tweede mas. En die tweede mas wordt morgen verreden. 3 foutloze combinaties dus op dit moment in deze eerste mas voor de deelnemers in de klasse M-categorie 3E. We gaan door met de volgende combinatie in de Amazone, aangesloten bij de HCE-ruiters. Hoeveel ben ik? Veel. Hier zo, dat door wat. Als je hier een beetje hoger. Ja, nee, dat klopt. Yes!